je zo uitoefenen ook weer niet. Gewoon dat je voeten goed onder je kont staan, zeg maar. Ja, en nou goed voluit. Buiten waait een noorderwind, buiten huilen de wolven, buiten gaat de zee tekeer met hele hoge golven. Maar jij ligt hier veilig en warm, sluim maar zacht in mijn arm. Maar jij ligt hier veilig en warm, sluim maar zacht in mijn arm. Ja, eenmaal een muziek doen? Ja. Op wat voor manier tast je lichaam aan? Wat bedoel je daarmee? Voelt je lekker. Ja, inderdaad. Het is eigenlijk zo dat alcohol